Dit is de plant dat het al hier om gaat, de crassula. Een lastig, woekerend wetterplantje. Grut materiaal wordt nu inzetten door het wetenschap om van het uitheemse plantje aan te komen. Als we net bestrijden dat hij als een teken over het wetter komt te lezen en dat de wetter terugvoert, dat hij daarop bemoeilijkt wordt. Het is het eerste plek wat wij als wetenschap Friesland, in samenwerking met Staatsbosbeheer, constateerd hebben in Friesland. En daarom willen we hem eigenlijk op een goede manier verwijderen, zodat hij zich net verspreidt en dat we er in de rest van ons beheersgebied geen last van hebben. De crassula zorgt net alleen nog voor een drege terugstroming van het wetter. Het verstikt ook alle orenplanten die te groeien. Boswachter Sjoerd Bakker wil daarom heel graag dat de exotische wetterplant hier oprommen wordt, zodat de inheemse planten weer een kans krijgen. Dit is pilvaarn, een bijzondere varensoort die vrij zeldzaam is en die hier heel massaal voorkomt. En dit is zijn vruchtlichaam, vandaar de naam pilvaarn. Het is een heel mooi iets roentje. En door die watergrassula komt deze nou een beetje in verstikking? Ja, die waterkrassela, naaldwaterkruid, die verstikt langs alle orenplanten. Dus vanuit het natuurrechtpunt willen we toch proberen dit te verwijderen. Want dat bedoelt dan die orenplanten geen kans meer. En dat zijn echt waardevolle inheemse soorten. En die thuisjaren en die waterkrassela die komt uit Australië naar Zeeland. En die is je via tuincentra invoerd in West-Europa. En de meesten die gebruiken hem in de vijver of in een aquarium. En ze hebben je denken, de algen wordt en het hem meer ontwikkelen. Zodra de kraan kleer binnen, wordt de sleet nog eens naast op resten, want het is belangrijk dat er helemaal niet lissen bloot. Anders woekt het plantje weer verder. De organisaties roepen daarom op om oude aquariumplanten gewoon in de groene container te gooien, zodat de kranen in de toekomst thuis blijven kunnen.